Goedemiddag. Het overlegcomité beslist deze namiddag over een mogelijke versoepeling van de coronamaatregelen. Waarschijnlijk zal de coronabarometer van code rood naar oranje gaan. De hoop op een vreedzame oplossing voor het conflict tussen Rusland en Oekraïne lijkt weer verder weg. En de Belgian Cats, de nationale vrouwenbasketploeg, hebben hun eerste kwalificatiewedstrijd voor het WK gewonnen. Goedemiddag. Over exact een uur komen de topministers van alle regeringen weer samen voor een nieuw overlegcomité. Deze keer zullen ze normaal gezien versoepelingen van de coronamaatregelen afspreken. Waarschijnlijk gaan we vanaf volgende week naar code oranje. Maar ook versoepelingen rond mondmaskers voor jonge kinderen en telewerk liggen op tafel. Dat we volgende week naar code oranje gaan, lijkt zeker. Het betekent onder meer dat nachtclubs en danscafés weer open mogen, dat staande concerten weer kunnen en dat er geen sluitingsuur meer is in de horeca. Maar daarnaast moeten nog twee grote knopen worden doorgehakt. Wat met telewerk? Minder dagen verplichten of enkel nog aanbevelen? Open VLD en CD&V willen het laatste. We gaan een beslissing gezamenlijk nemen. Ik denk sowieso dat er een versoepeling komt wat telewerken betreft. Als het van mij afhangt en ook van onze regering, mag zelfs een sterke aanbeveling zijn. Maar is de tijd rijp om de verplichting te laten vallen? Ik denk dat een aanbeveling, mits het strikt naleven ook van de fameuze generieke code, dus de afspraken die er zijn voor mensen die komen werken, als die goed worden nageleefd, dan lijkt een aanbeveling mij wel interessant, ja. Het grootste discussiepunt zijn wellicht de mondmaskers voor jonge kinderen in de klas. Vlaanderen blijft erbij. Meteen met de versoepelingen volgende week moeten die al verdwijnen. Als je een volwassene de toelating krijgt om uren op café te zitten zonder mondmasker, maar dat kinderen op school verplicht worden om 7 uur aan een stuk, van 8:30 tot 4:30, nog altijd een mondmasker te moeten dragen, dat is gewoonweg niet evenredig. Maar experts en ook federaal minister van Volksgezondheid Van den Broeke vragen het iets trager te doen, pas na de krokusvakantie. We gaan naar Anne van Rentergem in de Wedstraat. Ja, Anne, je zei het al in je reportage. Het grootste discussiepunt op tafel lijken dus die mondmaskers te zijn voor kinderen tussen 6 en 12 jaar. Wat zijn juist de argumenten? Er zijn verschillende. Enerzijds zeggen de experts, er zijn toch nog wel heel wat besmettingen in het onderwijs en mondmaskers helpen. Aan de andere kant heb je natuurlijk mensen zoals de Vlaamse minister van Onderwijs, Weitz, die het ook hoorde zeggen. Hè. Is dat nog wel in verhouding met wat de volwassenen dan zullen mogen? Want wij gaan mogen feesten zonder mondmasker in een discotheek en kleine kinderen zouden dan wel nog een mondmasker nodig hebben in de klas. Dus dat zijn de argumenten. Waar is iedereen het over eens? Wel, dat er stelselmatig een versoepeling moet komen. Dat we stelselmatig van die mondmaskers af moeten voor jonge kinderen. De vraag is alleen wanneer, na de krokusvakantie of er dus al voor. Misschien wel even duidelijk stellen dat we het hier hebben eigenlijk over maar een week schoolverschil. Want als volgende week vrijdag code oranje ingaat, dan is na dat weekend er nog maar 1 week school en dan is het al krokusvakantie. En nog een andere belangrijke zaak om mee te geven. Het gaat dus hier over het afschaffen van mondmaskers voor kinderen in de hele maatschappij. Dus niet enkel in de klas. Dus het is ook mogelijk dat er nog discussies zijn bijvoorbeeld over wat met openbaar vervoer. Maar dat is dus afwachten tot daar dan die mondmaskerplicht. De andere zaken zijn inderdaad iets duidelijker. Hè. Code oranje volgende week vrijdag. Al zijn daar nog een paar details uit te klaren. Hoe vol mag een theaterzaal zijn bijvoorbeeld? Hoe vol mag een stadion zijn? En ten tweede het telewerk versoepelen. Dat is ook een zekerheid. De vraag is alleen hoe. Oké, dat horen we straks. De federale regering, Anne, die heeft vandaag ook overlegd over de zogenoemde arbeidsdeal. Wat is daar juist uitgekomen? Of hoe staat het daarmee? Wel, ik heb ze hier enkele minuten geleden achter mij net allemaal zien vertrekken. Dus de onderhandelingen daarover zijn gestopt. Maar ze staan heel erg dicht bij een deal, heb ik me laten vertellen. Er moeten nog enkele details worden uitgeklaard. Er is zelfs sprake van eventueel vanavond nog na het overlegcomité verder daarover te gaan overleggen. In elk geval moet er dan snel een akkoord zijn. Nu, waar gaat het hier eigenlijk over? Hè? Heel veel verschillende zaken die met werk te maken hebben. Bijvoorbeeld hoe je als werknemer je uren
kan gaan verdelen. Bijvoorbeeld door te kiezen om voor een 4 dagen werkweek te gaan. Al je uren dus in 4 dagen te stoppen in plaats van in 5 dagen. Of te gaan kiezen om de ene week wat meer en langere uren te doen en de andere week dan wat minder. Dat zijn zaken die mogelijk zouden kunnen worden. Ten tweede, e-commerce, dat wordt ook bekeken. Het gaat dan over pakjes bestellen via het internet. Het gaat dan over avondwerk makkelijk maken eigenlijk in die sector, zodat die ook heel snel kunnen schakelen wat pakjes betreft. En ten derde, nog vermeldenswaard, is denk ik de platformeconomie. Een heel moeilijk woord om eigenlijk te zeggen dat het gaat over couriers van maaltijdbezorgdiensten zoals Deliveroo bijvoorbeeld en evengoed ook chauffeurs van Uber bijvoorbeeld. Daar bekijkt men eigenlijk vanaf wanneer is dat een zelfstandig, vanaf wanneer is dat een werknemer. Dus het gaat eigenlijk over het statuut van die mensen. Dus allemaal heel verschillende zaken, maar die toch concreet inwerking kunnen hebben op het werk van ons allemaal. Dus het is afwachten wanneer dat akkoord er zal zijn. Snel, zeer waarschijnlijk, ten allerlaatste begin volgende week, heb ik me laten vertellen. Oké, ik onthoud dat de deal in zicht is. Dankjewel, Anne van Rentergem. Ja, nu hoorde het Anne net zeggen, ook over het verplichte telewerk zal het overlegcomité zich buigen. Alle werkgeversorganisaties van het land vragen om dit niet langer te verplichten. Nu moet iedereen die kan 4 dagen op de 5 thuiswerken. En dat is veel te strak, vinden de werkgevers. Laat ons zelf beslissen waar thuiswerk kan en moet. En dat vindt ook Aluvision in Deinzen. Ik had hier anders een keer uitleggen. Wat we hier eigenlijk doen, is een deur aan de nieuwe Omnibox corner hangen. Het ontwerpen van aluminium kaders vergt heel wat overleg. Maar dat is moeilijk nu zoveel mensen thuis zitten. Aluvision vraagt veel meer soepelheid. Laat ons het zelf regelen. Zeker nu het bedrijf weer groeit na een lange stilstand in coronatijd. Veel nieuwe mensen, veel mensen die een opleiding vergen, waarin een teamwerk heel belangrijk is. Je hebt een heel goed team nodig. Het zijn niet individuen die volledig zelfstandig op zich kunnen werken, maar ze moeten kunnen sparren met elkaar, ze moeten kunnen overleggen, ze moeten het product leren kennen, ze moeten het bedrijf leren kennen. En dat is vaak heel moeilijk vanuit een thuiswerksituatie. Het bedrijf was eerst ingekrompen omdat de vraag stilviel naar aluminiumkaders en wanden voor beurzen en andere evenementen. Nu herneemt de sector, maar valt veel personeel uit door corona en quarantaines. We hebben zeker last van personeelsuitval, ja. Het maakt het nog lastiger, het feit gewoon dat door die sterke inkrimping van personeel zitten er heel veel taken bij heel weinig mensen. Dus als er dan nog mensen ziek worden en uitvallen, dan raken die taken gewoon nog niet meer verdeeld. Gelukkig is er sinds gisteren een nieuwe wet om tijdens de coronapiek in februari veel soepeler vervangers in te zetten. Gepensioneerden mogen onbeperkt bijverdienen. Mensen in tijdskrediet of bruggepensioneerden mogen tijdelijk terugkomen met behoud van 3/4 van hun uitkering. Een welgekome aanvulling, maar alleen in februari. Dat is natuurlijk een quick win. Omdat die mensen hebben ervaring, kennen het product, zijn volledig mee met ons bedrijf. Maar anderzijds is dat dan wel niet de meest duurzame oplossing. Duurzaam betekent nieuwe mensen binnenhalen en opleiden. Maar opleiden is moeilijk met heel veel thuiswerk. Laten we dan eens kijken naar de coronacijfers. De meeste die blijven nog altijd dalen. Elke dag leggen nu gemiddeld 23.239 mensen een positieve PCR-test af. Een daling is dat met 44%. Ook het aantal ziekenhuisopnames daalt met 18% tot gemiddeld 298 per dag. In de Belgische ziekenhuizen zakt de bezetting weer onder de grens van 4.000. Er liggen nu 3.925 coronapatiënten en dat is 7% minder. 403 mensen hebben wel nog altijd intensieve verzorging nodig. Ook dat zijn verdaald, dus daar lijkt de piek bereikt. Het sterftecijfer blijft jammer genoeg wel nog altijd oplopen tot gemiddeld 43 per dag. De toename die doet zich vooral voor bij 85-plussers. En uit de cijfers blijkt ook dat een nieuwe versie, een iets meer besmettelijke variant van Omicron, in opmars is. Die bedraagt nu 7% van de besmettingen en je ziet dat dat aandeel wel toeneemt. Dus als je kijkt naar andere landen, in Nederland, in Denemarken, lijkt die dominant te worden. Het zou kunnen dat die bij ons ook dominant gaat worden, dus dat die de andere varianten gaat verdringen. Maar dat wil daarom niet noodzakelijk zeggen dat dat ook gepaard gaat gaan met een sterke stijging van de gevallen. We denken eigenlijk van niet. Hè. Mogelijk gaat die aandeel winnen, maar dat zal niet echt leiden tot een zeer grote opstoot of een zesde golf bijvoorbeeld. Dat lijkt me heel onwaarschijnlijk.
Quand vous rencontrez le prince Albert, qu'est-ce qui vous séduit chez lui? Quelque chose qui vous est dit? Vous voulez tout savoir, hein? Oui, c'est vrai. En koningin Paula laat ook in haar ziel kijken in een televisiedocumentaire die VRT en RTBF volgende week uitzenden. Nog nooit zagen we een Belgische koningin op deze manier. Voor het eerst heeft ze een interview gegeven voor de camera. En ze praat ook over de moeilijke tijden die ze gekend heeft met koning Albert. Geen enkel taboe gaat ze uit de weg. En niet alleen zij is openhartig. Koningin Paula oogt ontspannen voor haar allereerste tv-interview, waarin ze het heeft over haar hele leven. Qu'est-ce que vous rêviez étant petite? Vous rêviez d'être princesse? Non, mais ça dépend à quel âge. Évidemment, j'ai rêvé de trouver un compagnon pour ma vie. Bijzonder is dat ze zo openhartig is en praat over alles, ook over de moeilijke jaren met koning Albert. J'ai pu aborder vraiment toutes les questions que je souhaitais. Il n'y a jamais eu de censure ou j'ai senti de gêne. J'ai senti vraiment que ça lui a fait du bien de parler, de dire sa vérité. Qu'est-ce qui a fait, selon vous, qu'à un moment donné, vos chemins se sont séparés? Est-ce que je peux le mettre sur le sens qu'on avait une adolescence inachevée? Parce que c'est ça. Parce que ça, vraiment, je ne le referai plus. Mais en même temps, toi, tu tenais à moi et moi, je tenais à toi aussi. Donc, voilà. On l'aurait jamais fait ce pas, je crois. Verrassend is dat ook koning Philip en zijn broer en zus open vertellen over hun ouders en hun moeilijke jeugd. Moi je suis fier et je suis vraiment heureux de voir mes parents unis. Heureux ensemble. Évidemment, on a été témoins en tant qu'enfants de choses difficiles et oui. Ça a été difficile pour toute la famille. Mais aujourd'hui, vous êtes heureux et c'est quand même une victoire aussi. Il faut le vouloir, c'est courageux. De documentaire voelt aan als het testament van koningin Paula en van een familie die terug tot elkaar komt. U kan ze volledig bekijken volgende week zondag op 1. En dan iets helemaal anders. Nog maar gisteren was het grote cocaïneproces van start gegaan. Maar vandaag ligt het al meteen stil. Want de advocaat van de hoofdbeklaagde vindt dat de rechter, die de zaak voorzit, partijdig is. En heeft een wrakingsverzoek tegen haar ingediend. Door die procedure loopt de zaak vele weken vertraging op. Op dag 2 van het grote cocaïneproces in Antwerpen zou vandaag de verdediging van de 3 hoofdbeklaagden aan het woord komen. Frank V., alias Frank de Tank, die bekentenissen aflegde, was aanwezig. Maar gepleit werd er uiteindelijk niet. Het proces moest worden stilgelegd. Er is deze ochtend op de griffie een wrakingsverzoek neergelegd. En het is nu afwachten welk standpunt de rechtbank daarover gaat innemen. Maar zolang dat wrakingsverzoek er ligt en er geen standpunt is, kan de zaak niet behandeld worden. De advocaat die de rechter van de zaak wil halen, was niet aanwezig. Hij verdedigt hoofdbeklaagde Nordin LH, alias Dikke Nordin van den Dam, die gevlucht is naar Dubai. Gisteren, nadat tegen hem 15 jaar was geëist, vroeg zijn verdediging uitstel om te pleiten. De voorzitter ging daar niet op in. Ze wou wel een extra pleitdag toevoegen. De verdediging van de hoofdbeklaagde heeft dat onvoldoende geacht en meent nu dat de voorzitter door het niet toekennen van dat uitstel partijdig is geweest. En zo ligt een van de grootste drugszaken in Antwerpen na 1 dag alweer stil. De rechter moet nu bekijken of ze zelf opstapt of niet. Maar in elk geval loopt het dossier dat al vele jaren aansleept opnieuw vertraging op. We zijn al vele jaren verder. Mijn cliënt was hier klaar voor en moet nu terug huiswaarts keren in afwachting van wat er gaat gebeuren. We zijn nu toch al 6 jaar verder, dus die paar weken of maanden zal het er ook niet op maken. Maar het is natuurlijk wel heel vervelend voor veel mensen die eigenlijk ook al lang ontwachten zijn in dit dossier om te weten waaraan en waaraf. American citizens should leave. Should leave now. We're dealing with one of the largest armies in the world. This is a very different situation and things could go crazy quickly. Amerikaanse president Biden is duidelijk over de situatie in Oekraïne en de dreiging van Rusland. Aan het begin van de week was er nog hoop op een vreedzame oplossing na het bezoek van de Franse president Macron bij de Russische president Poetin.
Maar nu zitten de verschillende onderhandelingen opnieuw helemaal in het slop. De Russische en Oekraïense vertegenwoordigers zaten gisteren met Franse en Duitse afgevaardigden samen in Berlijn. Het doel was een akkoord te vinden over het conflict tussen het Oekraïense leger en pro-Russische rebellen in de oostelijke Donbassregio. Maar na een lang gesprek bleek er geen vooruitgang te zijn. К сожалению, почти 9 часов переговоров закончились без каких-то видимых, ощутимых результатов, выраженных в документах. Так, у нас сьогодні є розбіжності. Так, сьогодні є позиції, які треба узгоджувати, але є, ви знаєте, саме головне, що є воля продовжувати і є воля домовлятися. De ontgoochelende uitkomst komt bovenop de slecht verlopen ontmoeting gisteren tussen de Russische minister van Buitenlandse Zaken Lavrov en zijn Britse collega Truss. Разочарован тем, что разговор немого с глухим у нас получается. Вроде бы слушаем, но не слышим. Op het terrein gaan de militaire bewegingen ondertussen onverminderd verder. Satellietbeelden tonen dat de Russen verder troepen ontplooien rond Oekraïne, zowel in het zuiden op de Krim, aan de oostgrens en in het noorden in Wit-Rusland. In Oekraïne zelf is dan weer een grote lading Amerikaanse wapens geleverd. En ook in Roemenië zijn extra Amerikaanse militairen met materiaal aangekomen, als ondersteuning voor de NAVO-troepen. De Amerikaanse president Biden herhaalde in een interview nog maar eens dat hij in geen geval Amerikaanse militairen naar Oekraïne zou sturen. That's a world war when Americans and Russians start shooting at one another. We're in a very different world than we've ever been in. Ja, voor toch wat extra uitleg is Jan Baljouwer komen bijzitten van onze buitenlandredactie. Welkom Jan. Afgelopen dinsdag zat hier ook in de studio. Toen hadden we het over ja, toch wel wat hoop op een vreedzame oplossing. Maar dat blijkt nu ijdele hoop te zijn. Ja, dat sprankeltje hoop waar ik het dinsdag over had, dat lijkt intussen verdwenen. En ik denk, ja, eerlijk gezegd, dat we in de laatste rechte lijn zitten naar een gewapend conflict. Ja, welke aanwijzingen heb je dan? Waarom is dat zo? Ja, er zijn verschillende elementen. Je hebt, intussen weten we dat dat gesprek tussen Macron en Poetin maandag helemaal niet goed is gegaan. Er zijn twee bronnen uit de entourage van Macron die dat hebben gezegd. Poetin zou heel de tijd hebben zitten verder bomen op zijn interpretatie van de geschiedenis, op de verbroken beloftes van het Westen om de NAVO niet uit te breiden. Macron zou hebben getracht om het gesprek terug te brengen naar de actuele kwesties, maar dat zou nauwelijks gelukt zijn. En Macron heeft ook achteraf gezegd dat de Poetin die hij maandag heeft ontmoet, ja, veel harder was en veel meer gefocust was op zijn interpretatie van de geschiedenis dan de Poetin die hij in 2019 had ontmoet. En dan was er natuurlijk ja, gisteren ook dat desastreus bezoek van de Britse minister van Buitenlandse Zaken aan haar Russische collega Lavrov. Die zou op een bepaald moment aan Truss hebben gevraagd of die de Russische soevereiniteit over de Russische regio's Voronezh en Rostov erkende. Twee regio's die aan Oekraïne grenzen en waar heel veel troepen zijn samengetrokken, waarop Truss zou hebben geantwoord dat ze dat nooit zou doen. Een blunder. Ze zegt dat ze zelf Lavrov niet goed had verstaan, dat ze dacht dat het over Oekraïne ging. Maar ja, voor het Kremlin is dat nog maar eens een bewijs dat het moet opboksen tegen een heel grote westerse onwetendheid. Ja, als ik je zo hoor, toch veel mislukte gesprekken dan. Ja, hoe groot is dan nu de kans, Jan, dat het dan toch tot een militair ingrijpen komt? Ik denk dat die kans met de dag groeit. Rusland heeft een groot deel van zijn gevechtscapaciteit samengetrokken aan die Oekraïnse grens. Dat kun je niet eindeloos blijven doen. Bijvoorbeeld Rusland is nu kwetsbaar in het Verre Oosten, omdat een deel van het materieel daar is weggetrokken naar het westen, naar West-Rusland. Je kan ook niet die militairen daar eindeloos laten kamperen in moeilijke omstandigheden, want dan daalt het moraal. En natuurlijk ook, ja, de grond is nu wel bevroren, maar dat gaat ook niet blijven. We zien ook totaal geen tekenen van de-escalatie. Integendeel, volgens de laatste satellietbeelden zijn er nog Russische versterkingen bijgekomen, zowel in de Krim als aan de Russisch-Oekraïnse grens, als in Wit-Rusland. Dus ja,
Wat er zal gebeuren wanneer, dat weten we niet. Dat zal president Poetin beslissen. Maar er zijn toch meer en meer tekenen die erop wijzen dat we toch in de richting van een invasie gaan van Oekraïne. Er kan nog een diplomatiek wonder gebeuren. De Duitse bondskanselier Scholz gaat naar Moskou maandag. Dinsdag bedoel ik. Maar als dat niets oplevert, dan lijkt mij het diplomatieke spoor helemaal dood te zijn. Oké, laten we dan toch hopen op dat diplomatiek wonder. Dank je wel, Jan Baljouw, voor je uitleg en je komst naar de studio. En in Londen stapt de topvrouw van de politie op na een vernietigend rapport over haar politiediensten. Cressida Dick, het hoofd van de Londense politie, ligt samen met haar dienst al een tijdje onder vuur nadat een agent een jonge vrouw op straat vermoord had. De man had al eerder vrouwen lastiggevallen, maar de politie had niets met de klachten gedaan. En ook een vernietigend rapport over seksisme, discriminatie en grensoverschrijdend gedrag kunnen binnen de politiediensten maakte haar positie onhoudbaar. De burgemeester van Londen zegt nu het vertrouwen in haar op. Last week I made clear to the Metropolitan Police Commissioner the scale of the change I believe is urgently required to rebuild the trust and confidence of Londoners in the Met. And to root out the racism, sexism, homophobia, bullying, discrimination and misogyny that still exists. I am not satisfied with the Commissioner's response. On being informed of this, Dame Cressida Dick has offered her resignation, which I have accepted. En dan heb ik ook nog fijn nieuws. Een bijzondere verjaardag en wel eentje op onze eigen nieuwsdienst, want het Jeugdjournaal van VRT bestaat vandaag 20 jaar. En doorheen die jaren is Karrewiet uitgegroeid tot dé vaste nieuwsbron voor kinderen. Op televisie, maar ook online en zelfs op TikTok. We blikken terug op de afgelopen 20 jaar. Zo begon de eerste uitzending van Karrewiet. 20 jaar later is het Jeugdjournaal de referentie wat betreft nieuws voor kinderen. Bij heftige nieuwsmomenten, zoals bijvoorbeeld de aanslagen in Zaventem of de dood van kleuter Dien, geeft Karrewiet de gepaste duiding. We gaan gewoon de feiten meegeven, maar we willen kinderen ook niet overladen met details. Niet in beeld, niet in inhoud. Een vriend van de familie moest op Dien passen. Dat deed hij wel vaker. Maar deze keer bracht hij de jongen na een uitstap niet terug naar huis. En verder vinden we het ook heel belangrijk om kinderen gerust te stellen bij zo'n moeilijk en hard nieuws door te zeggen bijvoorbeeld de hulpdiensten doen alles wat ze kunnen, de politie is snel ter plaatse, onderzoekt de zaak. En we willen ook een boodschap van hoop meegeven. In 20 jaar waren er 6 herstylingen, 100 kindreporters en heel wat exclusieve interviews. Grote namen zoals Justin Bieber, Kevin De Bruyne en Greta Thunberg passeerden voor de microfoon. Het programma had zelfs een exclusief interview met koning Philip. Dag Fien. Dag Sire. Zeer blij je te ontmoeten. Karrewiet polst ook regelmatig naar de mening van kinderen. We vinden het heel belangrijk om kinderen een stem te geven, zodat eigenlijk kinderen leren om kritisch na te denken. Zo horen ze de mening van andere kinderen en zo kunnen ze eigenlijk ook hun eigen mening vormen. Op de redactie zijn ze alvast klaar voor de volgende 20 jaar. Ik denk dat Karrewiet relevanter is dan ooit. Hè. Kinderen pikken heel veel nieuws op televisie, op de radio, maar vooral ook op sociale media. Er zit ook een stukje fake nieuws bij, dus ik denk dat het aan ons is om een belangrijke bron te zijn van betrouwbaar nieuws. Dag Catherine, ook het sportnieuws begin jij met goed nieuws van onze Belgian Cats. Die lijken op weg naar het wereldkampioenschap. Ja, ze moesten gisteren winnen en dat hebben ze gedaan, Hanne. De Belgische basketbalvrouwen zijn uitstekend begonnen aan het kwalificatietoernooi in Washington. Ze hebben Puerto Rico verslagen met meer dan 30 punten verschil, met 65-98. Vanavond moeten de Cats alweer aan de slag. Dan moeten ze het opnemen tegen de Olympisch kampioen en wereldkampioen, de Verenigde Staten. Maar hun ticket voor het wereldkampioenschap van eind september in Australië hebben ze nu al zo goed als beet. De ploeg heeft nog niet zoveel samengespeeld. Het is een redelijk hele nieuwe ploeg. Dus vandaag hebben we het was een hele goede test voor ons om te zien hoe we spelen tezamen. En het is toch een goede eerste wedstrijd. Met Kiara Linskens als een van de uitblinkers tegen Puerto Rico.
Ze zet de eerste score op het bord. Haar eerste twee van in totaal 26 punten in deze wedstrijd. De Cats domineren van bij het begin. En dat is ook onder impuls van Hind Ben Abdelkader, die er na een lange afwezigheid opnieuw bij is. Ah, knap hoor. En dan ziet u die klasse van Abdelkader. Als dan ook nog de gevestigde waarden als Meeseman en Allemand op niveau zijn, dan krijg je een voorsprong van 18 punten bij de rust. Ook in de tweede helft zijn de Cats een klasse beter. Oh, wat een partij. 22 punten. Chiara Linskes. In het vierde kwart moet coach Valérie Desmaurie zijn speelsters even op scherp zetten. Maar uiteindelijk kloppen de Belgian Cats Puerto Rico met 33 punten verschil. Oh, goeie actie, Lissowa. Goed gedraaid. 65-98 is de eindstand. Met één zege op zak lijkt de kwalificatie voor het WK al binnen. Ik ben blij dat we nu de eerste stap achter de rug hebben. Dat we iets geruster naar de volgende wedstrijd kunnen toeleven. Ja, het is al morgen, maar ja, toe wel deugd. En die match is vannacht tegen wereld- en olympisch kampioen de Verenigde Staten. Dan naar de winterspelen. De Russische ster van het kunstschaatsen, Kamila Valieva, heeft wel degelijk positief getest op doping. Dat is bevestigd. Maar het Russisch antidopingagentschap heeft haar niet geschorst. En het Internationaal Olympisch Comité gaat tegen die beslissing in beroep. De 15-jarige Valieva is eind december betrapt op het gebruik van een verboden hartmedicijn. Afgelopen maandag bezorgde Valieva Rusland nog mee het goud in de landencompetitie in Peking. En meteen daarna kwam het nieuws van de positieve test blijkbaar binnen, nog voor de medailleceremonie. Daarom is die prijsuitreiking uitgesteld. Haar zaak moet nu snel voorkomen bij het internationaal sporttribunaal TAS. Daar moet dan de beslissing vallen of Valieva dinsdag mag starten in de individuele wedstrijd. Over naar de Belgen. Met eerst Kim Meilemans in het skeleton. Na een bewogen periode met een positieve coronatest, quarantaine en daarbovenop een spierscheurtje, is Meilemans vandaag aan haar competitie begonnen. Ze staat na de eerste dag op de 11e plaats. Er waren vanochtend 2 afdalingen. Na de eerste was ze nog 6e. Morgen volgen de laatste 2 runs. Kim Meilemans pept zich op. Eindelijk kunnen haar winterspelen beginnen. En dan is het zover. Gezicht vooruit naar beneden sleeën met een snelheid die oploopt tot 125 km per uur. De aanloop naar dit moment is lastig geweest. Meilemans liep in de kerstperiode een coronabesmetting op. Ze testte negatief voor ze naar Peking vertrok, maar bij aankomst vonden de Chinezen toch nog virus. Ze moest in quarantaine en op de dag dat ze helemaal vrij was, kreeg ze last van een scheurtje in haar hamstring, een bilspier. Na haar eerste rit staat Meilemans 6e. Haar tweede rit is wat minder. Ze zakt naar de 11e plaats met 93 honderdste seconde achterstand op de leidster. Morgen volgen nog 2 ritten en alle tijden worden opgeteld. Ik denk een beetje gemengde gevoelens. Ik denk dat ik alles gedaan heb wat ik kon doen. Ik heb aan de start mijn tanden samengebeten en bijna een PR gepusht met een gat in mijn hamstring. Dus zeker niet slecht. Wat er nu tweede run gebeurd is, ik begrijp het niet helemaal, dus ik moet zeker eens even de beelden bekijken en zien waar het misgelopen is, zodat we morgen nog eens volle attack kunnen gaan. In het short track heeft Hanne de Smet zich knap geplaatst voor de finale van de 1000 meter. De Smet, hier in het geel, reed eerder ook al de finale van de 500 meter. Ze wordt in haar halve finale van de 1000 meter tweede achter de Nederlandse Schulting. Het is wel een millimetersprint voor de tweede plaats. Hanne de Smet verslaat een Koreaanse schaatster met 4000ste van een seconde. En ook haar jongere broer Stijn deed het goed. Hij kwam in de reekse van de 500 meter in actie. De Smet finisht in zijn reeks wel pas als 3e, maar zijn tijd is goed genoeg om als een van de beste 3e's alsnog door te stoten naar de kwartfinales. Die worden zondag afgewerkt.
Op de 10 kilometer snelschaatsen is Bart Swings geëindigd op de 10e plaats. De Zweed Niels van der Poel is Olympisch kampioen. Swings rijdt een constante wedstrijd, maar meedoen voor de medailles lukt niet. Swings is meer dan een halve minuut trager dan de berensterke Niels van der Poel. Eerder was die ook al de beste op de 5 kilometer. De Zweed verpulvert de tegenstand. Hij wint in een knaltijd. Hij verbetert zijn eigen wereldrecord met meer dan 2 seconden. Ik ben natuurlijk wel moe van zo'n 10 kilometer, maar ik ben wel eigenlijk tevreden. Ik heb stakke rondjes kunnen neerzetten. Ik keek op voorhand toch een beetje op naar die 10. Maar ja, ik ben gewoon super blij bij mij ook gereden. 10 is niet mijn afstand en dan zo vlak kunnen rijden, mijn laagland PR. Dus ja, ik heb nog nooit zo snel op laagland gereden. Dus, In het biathlon is Lotte Lee op de sprint buiten beeld 64ste geworden. Lee is over de 7,5 kilometer bijna 3 minuten trager dan de Noorse Roiseland. Zij grijpt al haar 2e goud op de Spelen na de zege in de gemengde aflossing. En Thibaut de Maer is in het langlaufen niet verder geraakt dan de 59ste plaats op de 15 kilometer klassieke stijl. De Maer finisht op ruim 5 minuten van de winnaar, Livo Niskanen. De Fin behaalde eerder brons op de skiathlon over 30 kilometer. En tot slot, mooi nieuws uit het wielrennen. 2,5 week na zijn zware ongeval op training heeft Egan Bernal al een paar stapjes kunnen zetten. De voormalige toerwinnaar postte dit filmpje op zijn sociale media. Bernal draagt nog een harnas, maar heel voorzichtig stapt hij. De Colombiaan belandde in het ziekenhuis nadat hij tegen een stilstaande bus was gereden. Hij liep heel zware verwondingen op. Hij brak onder andere 11 ribben, zijn dijbeen, knieschijf, 2 borstwervels en een halswervel en zijn longen waren geperforeerd. Maar dit zijn hoopgevende beelden. En dan gaan we nu op canvas naar het short track kijken, naar de finale van de 1000 meter met Hanne de Smet. Rond 20 voor 2 moet hij eraan beginnen. Okay, kaartjes branden en duimen, zou ik zeggen. Dank je wel, Catherine. Wij begonnen dit journaal met het overlegcomité. De topministers van ons land komen over een half uur weer samen en zullen dan beslissingen nemen over een mogelijke versoepeling van de coronamaatregelen. En waarschijnlijk zal de coronabarometer ook van code rood naar oranje gaan. Voor de mondmaskerplicht voor kinderen en het verplichte telewerk, dat lijken nog de hete hangijzers te zijn. We horen het straks. Bedankt voor het kijken. Fijne namiddag en graag tot vanavond. Ik denk sowieso dat er een versoepeling komt wat telewerken betreft. Als het van mij afhangt en ook van onze regering. Waar is iedereen het over eens? Wel, dat er stelselmatig een versoepeling moet komen. Dat we stelselmatig van die mondmaskers af moeten voor jonge kinderen. De vraag is alleen wanneer, na de krokusvakantie of er dus al voor. Als je een volwassene de toelating krijgt om uren op café te zitten zonder mondmasker, maar dat kinderen op school verplicht worden om 7 uur aan een stuk, van 8:30 tot 4:30, nog altijd een mondmasker te moeten dragen, dat is gewoonweg niet evenredig. Met de VRT Nieuws-app heb je altijd betrouwbaar nieuws op zak. Download hem nu gratis.